We beginnen met het oefenen van zitten in zorgzame aandacht. Zorg dat je op de plek waar je gaat zitten in stilte kunt zijn, niet afgeleid kunt worden door de telefoon of iets anders. Een plek ook die voldoende warm, behagelijk en comfortabel is. Het zitten kan zijn op een stoel, een bankje of zitkussen. In een houding die je gedurende een langere tijd kunt volhouden. Ontspannen rechtop. Een houding die je zou kunnen uitleggen als waardig. De rug is recht, de kin is iets naar voren en je zit goed in balans op de zitbeenderen. Je houding is een houding van niet doen. Alleen maar zijn. Een tijd waarin je de dagelijkse dingen even kunt laten zijn voor wat ze zijn. En als je dan zo in stilte zit, probeer dan gewaar te zijn van je houding. Waar raakt je lichaam de ondergrond? Misschien bij zitten op de stoel, de voeten op de grond, de billen op het zitvlak van de stoel en de rug misschien tegen de leuning aan of los van de leuning, als dat mogelijk voor je is. Bij zitten op een zitkussen of bankje voel je misschien de onderbenen rusten op de ondergrond. De schouders mogen ontspannen zijn. De handen kun je laten rusten op de benen of in de schoot. Gewaar van het contact dat je met jezelf maakt. De kruin is het hoogste punt. De rug is ontspannen, maar niet stijf. Gewaarzijn van zitten. Hier, nu, in dit moment. En dan de aandacht brengen naar de adem. Zoals deze als vanzelf in en uit het lichaam stroomt. Je hoeft niets te veranderen. De adem is goed zoals hij is. En je kunt deze gewaar zijn met een ontspannen aandacht. En waar merk je de adem het meeste op? Is dat misschien bij de neus, waar koude lucht naar binnen stroomt en iets warmere lucht weer naar buiten? Misschien merk je de adem bij de borstkas op, waar de longen zich vullen met lucht en de borstkas doen uitzetten bij inademen en we doen terugwijken bij uitademen. Of misschien merk je het rijzen en dalen van de buikwand op. Ademhaling na ademhaling. De adem als een anker. Een anker om steeds weer in het hier en nu te zijn. Simpelweg door je aandacht naar de adem te brengen.
Ook al is je intentie om je aandacht bij je adem te houden, waarschijnlijk heb je al lang weer een keer opgemerkt dat je aandacht toch wordt afgeleid. Opeens schiet er een gedachte door je hoofd. Of merk je een bepaald gevoel elders in het lichaam op. Fysieke gewaarwording, een emotie, een geluid. En dat is niet erg, dat gebeurt nou eenmaal. Het gaat er niet om dat je niet afgeleid zou mogen worden. Het gaat erom dat je het afgeleid zijn herkent. En vriendelijk en beslist kunt besluiten om de aandacht weer terug te brengen. Naar de adem. Gewoon de adem weer oppakken. Waar die op dat moment is. Misschien bij een inademing. Misschien bij een uitademing. Of misschien bij een pauzemoment. Ademen. Hier. Nu. Van moment tot moment. En waar is je aandacht nu? Vervolgens kun je de aandacht en de adem uitbreiden naar het lichaam als geheel. Gewaar van het gehele lichaam. En gewaar van hoe de adem het lichaam in beweging zet. Misschien wat uitzetten, aanzwellen bij inademen. En weer terugwijken of ontspannen bij uitademen. Gewaar van het gehele lichaam en alle fysieke gewaarwordingen die zich daarin voordoen. Gewaar van het zittende lichaam. De houding waarin je je bevindt. Het contact met de verschillende steunvlakken. De uitdrukking op je gezicht. De fysieke ruimte die je inneemt. En wanneer sensaties zich aandienen, deze opmerken. Zonder dat je daar verder op hoeft te reageren. Misschien merk je ergens tinteling of prikkeling, warmte of kou, hard of zacht voelen, jeuk. Je hoeft daar niets mee te doen. Het alleen maar op te merken. En als er niets in het bijzonder is daar het lichaam als geheel. En ook nu kan het zijn dat af en toe de aandacht wordt afgeleid. Dat er weer iets anders op de voorgrond is.
Merk het afgeleid zijn gewoon weer vriendelijk op. En breng dan beslist de aandacht weer terug naar het lichaam en de fysieke gewaarwordingen. Het is ook goed mogelijk dat de aandacht getrokken wordt door fysieke gewaarwordingen die heel intens zijn. Misschien is er ergens pijn in het lichaam, bij de schouders, de rug, de knieën of ergens anders. Misschien ervaar je een ander soort ongemak of vermoeidheid, rusteloosheid. Wanneer dergelijke intense fysieke gewaarwordingen zijn, weet dan dat je ten alle tijde een keuze hebt. De keuze om er al of niet iets mee te doen. Wanneer je ervoor kiest om er wel iets mee te doen, doe dat dan heel bewust. Breng eerst je aandacht naar deze intense fysieke gewaarwording. Wat is het eigenlijk? En dan stapje voor stapje, heel bewust, kun je iets van houding veranderen. En ervaren wat uiteindelijk de nieuwe houding brengt. Misschien iets van verlichting. Wanneer je op deze manier heel bewust van houding verandert, maak je het onderdeel van je meditatie. De andere keuze die je zou kunnen maken, is juist niet te veranderen, maar helemaal met je aandacht naar het ongemak of de pijn toegaan. Er helemaal bij zijn met je aandacht. Met je zorgzame aandacht geven. Misschien kun je daarbij de adem behulpzaam laten zijn, door als het ware naar het ongemak toe te ademen en er weer vandaan te ademen. Niet met de bedoeling om verlichting te brengen. Maar wel om er ruimte voor te maken. En het er precies zo te laten zijn, zoals het zich laat zien. Er helemaal bij zijn met je aandacht. Wat is het ongemak precies? Waar zit het precies? Neemt het toe in intensiteit of neemt het af? Verandert het van plek? Kijk ernaar. Observeer. Onderzoek het. Met een vriendelijke, milde aandacht. Erbij zijn. Er ruimte voor maken. Gewoon omdat het er toch al is. En neem waar hoe het is om het je volledige aandacht te geven.
wanneer je dan zo enige tijd met je aandacht helemaal bij deze pijn geweest bent, breng dan je aandacht weer naar het lichaam als geheel. Met alle fysieke gewaarwordingen daarin opgenomen. Vervolgens laat je dan de aandacht voor het lichaam weer wat los. En je brengt je aandacht naar horen. Waarnemen van geluid. Je hoeft niet op zoek te gaan naar een bepaald geluid. Of te blijven hangen. Merk gewoon op wat zich van moment tot moment via het gehoor aandient. Geluiden van buiten. Geluiden van binnen deze ruimte. Geluiden van binnen in jezelf. Merk op wat op de voorgrond is, zolang het op de voorgrond is. Je hoeft geen betekenis te verlenen aan het geluid. Of een oordeel te hebben. Merk gewoon op wat zich van moment tot moment via het gehoor aandient. Misschien kun je iets benoemen van de klank. Of de toonhoogte. Het volume of intensiteit. Continu of onderbroken geluid. Horen. Waarnemen van geluid. En zoals fysieke gewaarwordingen opkomen en weer gaan, zo ook komen geluiden op en gaan ze weer. Je hoeft niets vast te houden en niets af te wijzen. En ook nu kan het zijn dat je af en toe weer wordt afgeleid door iets anders. Dat doet de geest nou eenmaal. Merk het afgeleid zijn gewoon weer op. En breng vriendelijk en beslist de aandacht weer terug naar horen. Waarnemen van geluid. Vervolgens laat je het horen weer wat los. En dan breng je je aandacht naar denken. Waarnemen van gedachten.
En zie ook deze gedachten als voorbijgaande gebeurtenissen. Een gedachte komt op, soms heel vluchtig, soms langer aanhoudend, soms ook zich herhalend. En kijk er gewoon naar wat zich zo van moment tot moment aan gedachten aandient. Je hoeft niet in te gaan op de inhoud of je in beslag te laten nemen. Merk op wat er zo voorbij komt. En kijk er gewoon naar. En het kan behulpzaam zijn om de gedachten te zien als projecties op een beeldscherm, waar je vanuit je luie stoel naar zit te kijken. Het scherm is leeg, totdat zich een gedachte aandient. En die vult het scherm. Om vervolgens weer van het scherm af te gaan als een nieuwe gedachte zich aandient. En af en toe is het scherm weer leeg. En dan hoef je niet op zoek te gaan. Kijk gewoon en zie wat zich als vanzelf weer aandient. Het kan ook behulpzaam zijn om het soort gedachte dat voorbij komt te benoemen. Misschien is er denken aan het verleden. Dan kun je dat benoemen als herinneren. Of denken aan de toekomst als plannen. Zorgen maken. Of wensen. Misschien is er fantaseren. Of dagdromen. Interpreteren. Oordelen. Veroordelen. Merk het op en benoem het eventueel. Al die voorbijgaande gebeurtenissen in de geest. En je kijkt er als het ware vanaf een afstandje naar. Vervolgens laat je de aandacht voor de gedachten weer wat los. En dan breng je je aandacht naar gevoelens, emoties, stemmingen of gemoedstoestanden. En ook deze gevoelens
zijn voorbijgaande gebeurtenissen. Ze komen op, soms heel mild, soms wat heftiger, en gaan ook weer om plaats te maken voor weer iets anders. Volg met je aandacht ook dit proces. En ook hier kan het behulpzaam zijn om het soort gevoel dat voorbij komt te benoemen. Misschien is er angst, verdriet, boosheid, irritatie, vreugde. En wanneer er niets in het bijzonder is, is er misschien een neutraal gevoel. Met een ontspannen aandacht bij de emotie zijn, zonder erdoor in beslag genomen te worden. En het is heel goed mogelijk dat je af en toe merkt dat een bepaald gevoel bepaalde gedachten in gang zetten. Of dat het gepaard gaat met fysieke gewaarwordingen. En niet altijd is even duidelijk wat er het eerste is. De emotie, of de gedachte, of de fysieke gewaarwording. Maar merk op dat er een verband tussen is. En net zoals fysieke gewaarwordingen komen en weer gaan, geluiden komen en weer gaan, gedachten komen en weer gaan, zo ook komen en gaan emoties. En wanneer je op een bepaald moment toch in beslag genomen wordt door je emoties, weet dan dat je altijd weer even kunt terugkeren naar de adem. Gewoon het volgen van de adembeweging. Inademen, uitademen, als een anker in het hier en nu. En op het moment dat het weer gaat, kun je dan weer terugkeren naar het observeren van de emoties.
Vervolgens laat je iedere focus van aandacht los. En je richt je aandacht op niets in het bijzonder. Je bent als het ware keuzeloos gewaar. En zie wat zich als vanzelf van moment tot moment aandient. Het ene moment is er misschien een fysieke gewaarwording. Een volgend moment een gedachte. Dan weer een geluid waar je aandacht naartoe getrokken wordt. En dan weer een bepaald gevoel. En wanneer er niets in het bijzonder is, is er misschien de adembeweging. Volg met ontspannen aandacht wat zich zo van moment tot moment als vanzelf laat zien. Zie wat op de voorgrond is, zolang het op de voorgrond is. En waar is je aandacht nu? Tot slot kun je de aandacht weer terugbrengen naar de adembeweging. Het volgen van het rijzen en dalen van de borst of buik. Ademhaling na ademhaling. Gewaar van hoe de adem je lichaam in beweging zet. Het anker waar je altijd weer naar terug kunt keren. We zijn nu gekomen aan het einde van de begeleide zitmeditatie.
Je mag jezelf een compliment geven. Dat je deze tijd voor jezelf genomen hebt. Een tijd van stilstaan bij jezelf. En aandacht te hebben voor wat zich in het hier en nu aandient. Regelmatig oefenen en het op deze manier met de aandacht bezig zijn, helpt je om wat afstand te kunnen nemen van de dagelijkse beslommeringen en van het in beslag genomen worden. Het regelmatig oefenen helpt je om steeds weer opnieuw aandacht te hebben voor het hier en nu. De zorg en de aandacht die je hiermee aan jezelf hebt besteed, is een compliment waard en kan je meenemen naar de activiteiten gedurende de rest van de dag en in het contact met anderen die je tegenkomt.